welkom in deze Frieske vlog. Ik ben Nienke en ik zal je in deze video een aantal Frieske woordjes leren. Dat is mij? Tipje! Ik lees de woordjes voor uit het magazine. Mocht het magazine haar, dan is het handig om even mij te lezen. We beginnen met een aantal begroetingen. In Friesland begroeten we ook al heel vaak en daarom is het erg handig om te weten hoe staat nou eigenlijk dost. Goedemorgen is in het Friesk goeiemorgen. Goedendag is in het Friesk goeiedag. Goedemiddag in het Friesk is goeiemiddag. Goedenavond in het Friesk is goeiejoen. Hallo is in het Friesk agoeie. Tot ziens is in het Friesk ontjen. Tot morgen is in het Friesk ontmorgen. Als dan vraag je worst, hallo, hoe gaat het? Dan zei ze in het Friesk agoeie, hoe is het met die? Of hoe gaat het? En als dan zei je worst, met mij gaat alles goed? Dan zei ze, alles gaat goed met mij. Alsjeblieft is in het Friesk alsjeblieft. Dank u of bedankt is in het Friesk dank u wel. Graag gedaan is in het Friesk graag gedaan. Hoeveel kost dat? Is in het Friesk hoeveel kost dat? Wat is er vandaag allemaal te doen? Is in het Friesk wat is je het al te dwaan? Als je iets net snapt en ze worst, ik begrijp het niet, dan zei ze in het Friesk, ik begrijp het net. En als je worst, heb je een plattegrond van het gebied, dan zei ze in Friesland, hebben we een kaart van het gebied. Dat weer een aantal begroetingen, een aantal vragen en een aantal antwoorden. En dan gaan we nou gewoon naar een aantal woordjes die misschien wel handig bij ze kennen als het even in Friesland bent. Als eerste is bed and breakfast, bed en brachtje. Daarna hebben we een sleutel, dat is in het Friesk kaai. En als je worst, waar is de wc? Dan vraag je waar is het huiske? En als die al vraagt of iets 4 voet is en vraag je worst, is het ver? Dan zeggen we in Friesland, is het 4? Links is in het Friesk hetzelfde. Links. Rechts is in het Friesk net hetzelfde. Dat is namelijk rogs. Als het rechtdoor worst, dan is het in Friesland rochtrog. Wanneer je een tafel reserveren worst, en dus eigenlijk vreeg je worst, kan ik een tafel reserveren? Dan zei ze in Friesland, kan ik een tafel reserveren? En als het dan eindelijk om tafel zit, de ober naar die tak komt en vreeg het was drinken worst, en de worst graag een bier en een wijntje aan, dan was dus eigenlijk de vraag stellen, 1 bier en een wijntje alstublieft. In het Friesk zeggen we dan, een bier of een bierke en een wijntje of wien. Smakelijk eten is in het Friesk lekker eten. Ik wil graag betalen is in het Friesk ik wil graag betalen. Nu is no. Vandaag is joet. Gisteren is juster. Morgen is morgen. Deze week is deze week. En dan is het tijd van de dagen van de week. En we beginnen met maandag. Dat is mandje. Dan dinsdag. Dat is tierstje. Dan woensdag, dat is waansdje. Donderdag is tonsdje. Vrijdag is vreed. Zaterdag is sneun. En zondag is snijn. En nu gaan we even waarom naar de kleuterklas. We beginnen tot 20 tellen. Dat is mij. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 en 20. Wie niet weg is gezien. Flauw. Papa is in het Friesk heit. Mama is in het Friesk mem. Een jong meisje is in het Friesk famke. Een jonge jongen is in het Friesk een jonkje. Een kind, of meervoud, kinderen, is in het Friesk ben. Een opa is in het Friesk pake. Een oma is in het Friesk beppe. Klein is liets. En groot is grut. Als bij de bakker bist en graag een brood bestellen wilt, dan heet dat in het Friesk ballen. Een stuk kaas is in het Friesk tsies.
En melk is molken. Als het even te wandelen was, dan nemen we dat in het Fries ik wil kuiertje. Lopen is rennen, hardlopen is draven, fietsen is fietsen. En als afsluiter nog een aantal grappige witjes die misschien wel leuk wezen kennen om te leren. We beginnen met kan niet, dat is in het Fries kinnet. Pindakaas is in het Fries nuutjesmoor. Maar we zeggen zeker ook om pindakaasje. Een parachute is een donderdeldoekje. Letterlijk vertaald is dat een donderneerdoekje. Ik heb het niet bedacht. Een ui, waar je zo van gaat huilen als je het snijdt, dat heet een siepel. Schaatsen, wat we hier in Friesland supergoed kunnen, dat is reetrieden. Een knie, dat ding, dat heet een knibbel. De zon, die we nou jammer genoeg even net zeggen, dat heet in het Fries zinnen. Als nou heel het mast lachen, dan heet dat in het Fries knieëskje. Plezier is in het Fries nocht. Een kus is in het Fries tuutje. En als we heel erg moe of vermoeid binnen, dan zeggen we dat we wurg binnen. We binnen nou super snel terug het Frieske woordenboekje in. Ik hoop dat je er wat aan had en ik hoop die snel weer te zien. Ontjen!